goed aan het zwemmen. Kom mensen, holy shit. Dus, daar gaan we dan. Daar gaan we dan. Kom op. Of zit ik nog? Volgens mij zit ik nog in z'n drie. Ja, dat is het voordeel, zeg maar, dat je dus een omgekeerde bronnen hebt. Het nadeel is ook dat mensen direct ervan uitgaan bij je, dat je gewoon makkelijk de snelheid aan kan. Nou, dat was niet de planning. En dat zorgt er eigenlijk voor dat je dus, ja, soms een beetje de hele tijd te veel gaat vragen van het ding. En dat is, ja, blijft natuurlijk wel een bronnen, hè, jongens. God. Gesproken zou ik dan dus gaan bokken en kutten als ik vol gas gaf, maar nee. Had je gewoon even een goede inleiding willen hebben, is dat het? Ja, ga anders even richting aangeven, dat is wel een, ja. Dat gaat vast lukken. Klik, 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 klik. Ja. Ja, nee, maar eens. Zeker geen Willy, of wel? Ha ha ha.
Of jongens, het rijden over de snelweg. Ga ik clickbait. Zo. Echt, die velg haat mij. Die velg mensen haat moi. Oh my fucking god. Krijgen wij geen... Oh. Oké, fuck it. We gaan met deze bunch mee. Holy shit, je voelt je zo klein. Wat doet die gast dan de hele tijd op deze baan, joh? Ik weet niet of de rukker is, man. Maar het is in ieder geval wel te doen, als wel uit eigenlijk. Oh, dat is echt goud. Dat ik gewoon kan. Oh, laat maar halen. Wij gaan net niet goed. Goddomme. Ik wist het. Nou, dan kan ik heel even terug gearen naar 1. En hem even laten chillen. Wauw. Dat was zo vet. Dat was zo vet. Oh my god. Nee jongen, je hebt helemaal geen 600 ninja nodig. Hier, 93 cc. Eens tegen de auto. Ik ben.
Ja, dat smeert natuurlijk niet als ik dat niet doe, dus. Dan maar even erom doen. Dus jongens, ik ben bijna op het einde van mijn bestemming. Ik wil jou bedanken voor het kijken naar deze video. Hopelijk vond je hem super vet. Geef sowieso even een duimpje omhoog. Want dit vereist er wel wat ballen met zo'n iel-ding de snelweg op eventjes. En nogmaals, moet doen met een bronvieskenteken natuurlijk. Abonneer, druk op die bel en dan check je graag de volgende keer. Later!